De vele Nederlandse duivenvrienden zijn voor het merendeel georganiseerd in grote verenigingen die geregeld wetvluchten uitschrijven. Wanneer er zo'n vlucht op til is, gaan de duivenmelkers met hun mandjes met levende inhoud naar het verenigingsgebouw. Daar worden de duiven door de organisatoren in ontvangst genomen en vervolgens krijgt ieder dier een rubber ringetje om de poot. De klokken worden gecontroleerd waarmee straks de tijd die de duif maakt kan worden vastgesteld. De postduivenverenigingen zorgen voor het transport van de duiven naar de plaatsen waar de dieren worden gelost. Soms in het binnenland, maar vaak ook in het buitenland. Het lossen van de duiven is steeds weer een imposant gezicht. De dieren fladderen enige tijd in het rond en als ze zich georiënteerd hebben, dan gaat het pijlsnel in de richting van huis, waar de duivenmelker vol spanning naar de radio luistert. De duiven zijn om 7:10 gelost bij zwakke zuidelijke wind. De dieren vliegen soms 12 uur achtereen, maar een enkeling laat zijn baas wel eens wachten. Behalve de duivenmelker zelf leeft zijn hele familie mee. En wanneer de eerste duif komt aangevlogen, is het gezin in rep en roer. Nu is het wachten op het ogenblik dat de duif naar binnen wil komen. Dat kan soms irriterend lang duren. Zodra de duif is neergestreken en veilig op zijn basis is teruggekeerd, verwijdert de duivenmelker het ringetje. Dit ringetje gaat in de klok, waarna deze wordt gestopt. De tijd is nu vastgesteld. Na afloop van de vlucht worden alle klokken ingeleverd bij de controlecommissie, die nauwkeurig vaststelt wiens duif de snelste is geweest. De duivensport in Nederland is een liefhebberij die velen vreugde brengt. Ook talloze verpleegden in ziekenhuizen en sanatoria, want de baten van de wetvluchten komen ten goede aan deze instellingen.